Nico Brandsma van Serusteveen zamelt lege blikjes en flesjes in bij zijn bedrijf, maar net voor hemzelf. Het stagegeld gaat naar de zorginstelling dorpszorg in het dorp. We gooien alle blikjes en flesjes voort in een afvalbak. Want ja, die automaten bij de winkels, daar steen je langer te wachten dan dat het wat oplevert. Dus we gooien alles voort. En we kwamen samen met die jongens in contact en die vonden het geweldig dat ze dat dan inleveren mochten. Dus kijken we eens om. Ze vindt het mooi en wie net. Kan het beter. Super voor ons. De blikjes die we in het centrum vinden zijn normaal een stuk of 4 of 6. Maar Nico verzamelt betekent zakken vol. Ze staan van tevoren al te trappelen om bij Nico om de blikjes op te halen. En het is zo mooi om te zien hoe blij dat die jongens ermee zijn. Dat is echt geweldig. De inzamelbak zit er nu een paar weken en rint als een tierenlier. Dus die komen elke week en er komen steeds meer blikjes. En die jongens die buis werken en ik van thuis bij mij en die gooien het in de bak. En daarvoor wil we eigenlijk, ik probeer hier dat mensen die krijgen als huis binnen de blikjes voortgooien in een afvalbak. Dat is hier inleveren voor die jongens, dat is de inleveren kennen. Die had dan prettig wel mij. En met het geld van de inleveren blikjes hebben de bewoners van dorpszorg weer een leuk uitje. We leveren de blikjes in wat de jongens ik super leuk vinden om te doen. En maar die zijn helpen ze een graag baltje en patatje op.